€50.000 subsidie tolerantiepaviljoen. Kunstfladder gaat toch door. Het is vandaag 16 april, dit is het PLMA-journaal. Het JOC in IJsselstein krijgt €50.000 subsidie voor de ontwikkeling van het tolerantiepaviljoen. Dit werd gistermiddag toegezegd door de provincie Limburg, Brabant en de gemeente Venray. Gedeputeerde van de provincie Limburg Ger Koopmans, wethouder Jan Lonen, gedeputeerde van de provincie Brabant Brigitte van Haaften en directeur van het Oorlogsmuseum Overloon Erik van den Dungen kregen gistermiddag een rondleiding over de Duitse militaire begraafplaats. Daarna werden de genodigden bijgepraat over ontwikkelingen en samenwerking met het Oorlogsmuseum. Deze bijeenkomst was georganiseerd om een medewerking te realiseren en subsidie te regelen voor een nog te ontwikkelen gebouw. Een nieuw paviljoen op de begraafplaats waar nu het informatiegebouw staat. Een paviljoen dat plek biedt aan schoolklassen, verenigingen, individuele gasten. En vooral mensen die geïnteresseerd zijn in de geschiedenis en die daar ook projecten en programma's over willen volgen. Maar voordat dit tolerantiepaviljoen er staat, moet nog heel wat gebeuren. En met name is er nog behoorlijk wat geld voor nodig. Het gaat vandaag om €50.000 om alle onderzoeken te kunnen gaan doen. En ook om wat rekeningen te betalen. Denk aan de website, denk aan architectenkosten enzovoort enzovoort. En daarna gaat het om grofweg €1,5 miljoen. Die €50.000 subsidie werd woensdagmiddag ook toegezegd. €35.000 komt van de provincie Limburg, €10.000 van Brabant en de resterende €5.000 van de gemeente Venray. De stichting kreeg wel een duidelijke boodschap van de 2 gedeputeerden mee. Werk het uiteindelijke concept nog beter uit en kijk waar de samenwerkingsmogelijkheid met het Oorlogsmuseum in Overloon nog meer verdieping kan krijgen. De stichting hoopt dit jaar nog een startschot te kunnen geven aan de realisatie van het paviljoen. De planning is nu zo dat het centrum in 2017 klaar is. De 6e kunstmarkt Kunstfladder gaat toch door. Minka Albers heeft het stokje overgenomen van initiatiefneemster Jolanda Nabbe. Nabbe gaf een aantal maanden geleden aan dat zij wilde stoppen. Vanwege het moederschap nam ze het besluit om na 5 jaar te eindigen met haar evenement. Minka Albers uit Well, die vorig jaar deelnemer was van de markt, besloot om het stokje over te nemen, zodat het evenement toch nog kan doorgaan. Nou, ik hoorde dat het niet meer door zou gaan na 5 jaar. En ja, ik vond meteen gewoon zo zonde dat zo'n evenement verloren gaat. Voor Jolanda, omdat ze er zoveel energie heeft ingestoken en met zoveel passie gedaan heeft. Maar ook voor Venray denk ik, ja, zo'n stadje moet toch eigenlijk zo'n evenement omarmen in plaats van dat het niet meer doorgaat. Albers ziet het als een uitdaging om het evenement net zo succesvol te laten worden als de eerdere edities. In totaal zullen er zo'n 80 tot 100 kunstenaars zijn die zich presenteren. De nieuwe organisatrice is niet van plan veel te veranderen aan de opzet. De opzet blijft hetzelfde, vooral ja, dat het een familiemarkt is in mijn ogen. Dat is het aantrekkelijke van deze kunstmarkt, dus daar ga ik ook zeker niks aan veranderen. Dus het blijft een kunstmarkt van ja, ongeveer tussen 80 en 100 kramen. Maar ook een stukje entertainment, muziek, dans. Ik probeer nog wat workshops voor kinderen binnen te halen, zodat het gewoon ja, aantrekkelijk blijft voor een dagje voor het hele gezin. De 6e kunstmarkt is net zoals de vorige edities op het Hensenius en Schouwburgplein en zal op zondag 12 juli plaatsvinden. En tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is er een afwisseling van veel wolkenvelden en opklaringen. Het koelt af tot zo'n 6 graden. Morgen overdag is het droog. Tijdens zonnige perioden wordt het maximaal 15 graden. Het voelt kouder aan door een droge lucht en een matige wind. Ik wil u danken voor het kijken en heel graag tot morgen.